Theater de Maaspoort heeft voor het seizoen 2017-2018 weer veel moois in petto. Van september tot en met juni kunt u een keuze maken uit zo'n 200 voorstellingen. Variërend van concerten van jonge talentvolle artiesten tot grootse internationale spektakelshows. Zangeres Esther Groenenberg brengt een eerbetoon aan Carole King. Ze brak door met de YouTube-hit O Meisje en leverde sindsdien 3 pareltjes van albums af. In februari komt ze naar de Maaspoort en brengt ze een ode aan haar grote idool. De alom bewonderde Amerikaanse zangeres Carole King. Bekend van hits als A Natural Woman, We've Got a Friend en The Locomotion. Geniet van zowel grote hits als nieuwe muziek van Nick en Simon. En laat u verrassen door een groot aantal tribute-concerten. Zoals Tribute to David Bowie, Tribute to Prince, Tribute to Crosby, Stills, Nash Young en een bijzondere vertolking van Amy Winehouse. Feest en zing mee met muziek van Rowan Hesse. Een echt Oktoberfest is nieuw in de Maaspoort. Geniet van ontroerende, maar ook uitbundige liedjes van Suzanne Zegers, René van Kooten en The Shifting Daylight. En de heerlijke Italiaanse muziek in Bella Italia. Liefhebbers van Keltische en Ierse muziek zitten goed bij Omnia en de populairste Ierse Kilkennies. 2 fantastische hoogtepunten, het concert met 3 grootheden uit de Nederlandse muziekscene op 1 avond. George Kooijmans, Boudewijn de Groot en Henny Vrienden. En bijzonder trots is de Maaspoort op het feit dat het Metropoolorkest graag terugkomt naar Venlo. Nu voor een concert met the one and only Carol Emerald. Na een volledig uitverkochte theatertournee vorig seizoen komt de Simon & Garfunkel Story dit seizoen terug met hun prachtige muziek die iedereen steeds weer wil horen. And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than you will know. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Cecilia, you're breaking my heart. You're shaking